Het Breicafé in Hurgeriep, opzet door Annie en Geertrui, bestiet het op de kop al tolven heel hier. En dat is een grut feest voor harren. Vanwege corona kunnen ze net fysiek koffie drinken bij de club. Dus had ze een mooi alternatief betocht. Iedereen heeft dus zo'n pakketje gekregen met een cakeje en een bekertje met koffie en thee en koffiemelk. En het was de bedoeling dat ze vanmorgen allemaal om deze tijd koffie gingen drinken. En dan kun je aan elkaar denken en dan ben je toch verbonden. De vrouwje had al 9.000 werken makken. En daar is nogal wat van nodig. Wij krijgen alles. Wij kopen helemaal niks. Dat is heel bijzonder. 12,5 jaar breien we nu en we krijgen allemaal wol van mensen die opruimen. Of een winkel die ermee ophoudt. Daar hebben we ook een hele hoeveelheid van gekregen. En het loopt maar door. Het stopt nooit. Het is nevens de vrouwje nog wel dreig om een goed doel te vinden. De meeste goede doelen willen yield en hij is geen wat ontvangen. Maar de vrouwje had een soort meesken de toch volle willen mij bezwargen. Nou, voor goede doelen in het buitenland, zoals bijvoorbeeld Rusland, Roemenië, Hongarije, zelfs Peru. Maar ook heel erg dicht bij huis voor een arme wijk in Leeuwarden. We hebben voor de kinderen op Lesbos gebreid bijvoorbeeld, heel veel mutsen. En dat doen we op dit moment nog steeds voor Stichting Werkgroep Roemenië. En bijvoorbeeld voor de babybank in Harlingen, daar breien we ook nog steeds voor door. Troch corona hebben de vrouwje net meer alweer bij elkaar breidje kinderen. Maar ze doen er alles aan om het contact te onderhouden. We houden contact door middel van brieven naar de breisters toe. En we proberen dingen te bedenken waardoor de breisters toch door kunnen breien thuis. Hè, zoals bijvoorbeeld voor de arme wijk in Leeuwarden en voor de babybank en voor Stichting Werkgroep Roemenië.